Deze week in Lembourgeois een impressie van de kerstconcerten van André Rieu in MEC Maastricht met Emma Kok in een glansrol. Het is al voor het derde jaar dat André Rieu in Maastricht niet alleen zijn vrijtofconcerten geeft, maar ook kerstconcerten in het MEC. Het beurzencomplex verbouwt hij voor die gelegenheid tot een Weense concertzaal met Venetiaanse accenten. Met daarnaast een compleet kerstdorp in Maastrichtse stijl, inclusief een schaatsbaan, glühwein en Dickens-figuren. Ben je al helemaal in de kerstsfeer nu, denk ik? Ja, het begint. Ja. Is het al zo gelopen zoals je het had uitgedokterd? Ja, het begint. Er zijn wat dingetjes natuurlijk altijd met zo'n productie, ja, maar ja. En ik weet van het eerste jaar dat het een forse investering is. Begint dat nu langzamerhand dan een beetje eruit te komen, zou ik maar Nee, zeggen? nog lang niet. Nee, we moeten er meer doen. Ja, En meer dan, concerten. Ja. Nu was er vooral Nederlands en Belgisch publiek, merkte ik zo in de zaal. Ook wel wat Engels en Duits. Ja. Maar ja, goed, ze kunnen niet even met de kerstmis op en neer vanuit Australië. Nee, dat is het probleem. We doen het nou voor het derde jaar. En kijk, in de zomer komen ze echt een week naar hier, dus ik weet niet of het gaat lukken. We zien het wel. Nee, snap ik. Ja. En tot een vrolijke verbazing was dat Emma het zo lang kon volhouden op het podium. Hè? Fysiek bedoel ik. Hè? Ja, maar ze loopt altijd met die slangetjes rond en dan kan ze heel even dat slangetje uitdoen. Ja. En het is een flinke bijt hoor, dat wist je niet. Ja, blijkbaar. Ja. En het publiek weet dat wel te waarderen dat ze zoveel zeker. nummers meespeelt. Ja. Where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas. With every Christmas card around, may your days be merry and bright, and may all your Christmases be right. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I. Het was de eerste keer dat je ook die andere nummers meezong. Hè? Klopt, ja, het was de eerste keer en ik vond het mega leuk. Superleuke ervaring. En met de tenoren en de sopranen, Ja, die hielden je stevig vast. Ja, klopt. We hebben lekker gedanst. Dus. Ja. Was je niet zenuwachtig voor de eerste keer die nieuwe liedjes zingen? Ik was gewoon even zenuwachtig. Gewoon Ja. normaal. Ja, gewoon gezonde spanning. Maar het ging goed. Het ging volgens mij goed, ik hoop het. Ja. En het begon te sneeuwen Het zelf. begon te sneeuwen, ja. Dat had niemand verwacht. Volgend jaar wordt het nog drukker, want dan ga je overal mee. Ik ga op tour, dus ik kijk er heel erg naar uit en ik kan ook echt niet naar wachten. Ik heb er echt heel veel zin in. Eerst een mooie kerstvier. Precies. Oké. Underneath the Christmas tree, I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas
is een memorabel jaar geweest. Kun je al langzaam voorbereiden op het kerstmenu dat je gaat maken? Nee, dat doe ik altijd op het laatste moment. Ja. Eerst nog een aantal concerten. Ja, eerst even nog spelen, ja. Oké, jong. Hoi, hoi. Ja, dat was voor u een primeur eigenlijk, hè? De winterversie, ja. Ja, zeker. Nou, ik heb ooit, dus een paar jaar geleden, een nieuwjaarsconcert ja, ik durf het bijna niet te zeggen, maar in Amsterdam meegemaakt. Ja. Maar dat is weer anders dan zonder schaatsbaan. Ja, nee, dit was hartstikke mooi. Kerstmis kan beginnen.